Breda Nu. Je weet het meteen. Afgelopen week vond de heropening plaats van de schaatsbaan in Breda. Tevens was het ook de start voor het nieuwe schaatsseizoen. Wij namen een kijkje met onze verslaggeefster Esther. Vandaag is de eerste dag dat de kunstijsbaan Breda open gaat. Ondanks de 26 graden, 27 graden die we buiten ervaren, waarbij je denkt van nou ik doe een korte broek aan, is het wel de eerste dag dat wij ijs hebben waar iedereen op kan schaatsen. Dus wij zijn heel trots. IJshockeyboarding is nieuw, binnenboarding van de 400 meter baan is nieuw. We hebben een nieuwe koffiecorner, de schaatswinkel is helemaal vernieuwd. Dus we hebben nogal wat nieuwtjes, primeurs die we vandaag tijdens de feestelijke opening aan het publiek mogen laten zien. Dus wij zijn heel erg trots en blij. En hopen dat er een hoop mensen komen als het echt koud wordt. Laat ik voorop als wethouder sport zeggen dat ik het fantastisch vind dit. Hè? Want de reden waarom ik wethouder sport ben geworden is omdat je volgens mij gewoon gelukkig wordt van sporten. Dat het je plezier geeft, dat het je gezond houdt, dat je vriendjes, vriendinnetjes leert kennen. Maar hier achter ons zijn al die kleine jongetjes aan het ijshokje. Een fantastisch voorbeeld. En als je dan kijkt naar wat we hier gedaan hebben, de boarding hier bij de ijsbaan, de boarding hier bij het ijshockey. Dat zorgt ervoor dat zowel de ijshockey als de mensen op de 400 meterbaan tegelijkertijd kunnen sporten. Dat betekent dus twee keer zoveel sportbewegingen dan dat er eerder waren. Hè? Want eerder moesten ze met elkaar rekening houden. Ontzettend leuk om hier te zijn. Al die activiteiten, altijd leuk om aanwezig te zijn. Maar het is ook functioneel inderdaad. Ik heb in mijn portefeuille vastgoed en ook de verduurzaming van ons vastgoed. En bij de ijsbaan hebben we in de zomer is ook hard gewerkt om het gebouw te verduurzamen. En op dat vlak gewoon heel veel te doen. En wat heeft u dan zoal hier aan verbeterpunten aangebracht? Nou, er is best veel gebeurd. Alle verlichting is vervangen door LED-verlichting. Dat scheelt heel erg veel. Er zijn zogenaamde zonnegordijnen aangebracht die er eigenlijk voor zorgen dat de zon minder goed kan schijnen op het ijs. Maar ook de binnenboarding, die we net bij de opening ook nog even hebben gezien met de mascotte Wus. Die zorgt ervoor dat het veel veiliger wordt, want mensen kunnen niet meer langs de binnenkant van de baan afschuiven. Maar hij is ook een punt van verduurzaming. Want die zorgt er eigenlijk voor dat alle koude op het ijs blijft, waardoor die ijsmachine veel minder hard hoeft te gaan werken. Maar we hebben ook weer zonnepanelen, ook op deze locatie zijn ook weer zonnepanelen.